kan ik werken naar 9 to 5? Als die pizza zo om me is, hoe kan ik werken naar 9 to 5? Als die pizza zo om me is, hoe kan ik werken naar 9 to 5? Als die pizza zo om me is, hoe kan ik werken naar 9 to 5? Als die pizza zo om me is. Ik zal nou spelen met jouw mindset, maak jou mal output van ik zit zango. Alles speel nou dan met nou shamai, wat is er nou kant de plango? Wat of wat is een handsaus? Die nigga was speel met die blankos. Like ik helemaal uit als een handsaus, nigga was speel shamai, some blankos. Klik het, kijk je fok het, aan mijn honden spit je blok het. Nou was gaat dan aan, mok het. Nou die honden was speel, spot het. Nou die honden was spot, las als aan mijn bij en die kei, maar la vita die kom aan uit. Ik is een demon op beat, wat zij voor mij gie. Al puta die patience, als wat die key is. Al puta die vita die key is. Dan vat ik je beat voor mezelf, al puta dan klik en alles ik friet het. Ik friet en de beat is meditate. Like als no kak relate. Like ik friet de beat is meditate. Like als jij kak relate, zij kan niet. Friet de beat op, nigga zij kan niet. In de grip, nigga zij is een niet. Like nigga zij kan niet verstaan niet. Like ik meditate in een friet het op. Ik friet de beat, ja man kan zo. Ik friet de beat in een fok het op. Hoe kan ik werken naar 9 to 5? Als je pizza zo om me is. Hoe kan ik werken naar 9 to 5? Als je pizza zo om me is. Hoe kan ik werken naar 9 to 5? Als je pizza zo om me is. Hoe kan ik werken naar 9 to 5? Als je pizza zo. Hier kom ik daar van een round toe, nigga gedankt raad zo wat ik vliet aan mijn beat. Hier is een paar toe de was dat ik insist met niggas, dan weet ik een stok. Ik spit zo hard op, ja kapiet, wat alle mijn face, alle denkt is violent. Als ik er een spot had, hoop ik die bingen zo vannacht, bannen die silence. Ik zal nog snappen. Box van me zit op TikTok van ik is een visie. Alle vita niet tala, ik kan padalen, ik kan niet, alle kan er relate. Klompan is buiten, ik zeg klompan is buiten. Als ik moet kijken, klompan is buiten. Klompan is buiten. Hoe kan ik werken naar 9 to 5? Als je pizza zo om me is. Hoe kan ik werken naar 9 to 5? Als je pizza zo om me is. Hoe kan ik werken naar 9 to 5? Als je pizza zo om me is. Hoe kan ik werken naar 9 to 5? Als je pizza zo om me is. Ik zal nou spelen met jouw mindset, maak jou mal open, want ik is het Django. Alles speel nou dan me nou samai, wat is er nou kant op blanco? Wat of wat is een handsaus? Die nigga was speel met die blankos. Wat of wat ik me aan is een handsaus? Nigga was speel samai, some blankos. Klik het, kijk je fok het, aan mijn honden op het tube, klok het. Nou was gaat dan aan, mok het, nou was gaat dan aan, spot het. Nou de honden was spot, laat ze samen mij in die game, maar la vita dat ik is het top. Hoe kan ik werken naar 9 to 5? Als je pizza zo om me is.